Want ik zie wat namen. Ik zie een Hinke en Ukkepuk. Waar is Ukkepuk? Ja, vertel maar eens een, waar is Ukkepuk? Hup, zit erop. Ja, want wie ben bij de wielrenners? Ja. Ja, vind je dat een mooie sport? Ja. Kun je dus iets vertellen over de vlag? Heeft de juf een beetje bij je geholpen? Had de juf daar een beetje bij geholpen? Welke juf? Zit hij daar? Oh shit, daar komt juf al om, hè. Goeie. Goeie. Wie zie hier een hele roedel om bij hen? Ja, wie ben je, maar daar ben je zo op plaats. En je hem al je vlagjes maken? Ja, we hebben wat knutsel, die staan een keer mee met een moedigje. Waarom vind je hem dit leuk om te doen? Omdat we zijn binnen heel aardig en we willen dat iedereen wint. Ja. Iedereen. Ja, wat zei je dus toe? Wie had de gouden beker man? Hij heeft de gouden beker, man. En hem doen die is mij. Jawel. Doe je hem wel mij? Ja. Oh. Hoe groot is die beker dan? Zo'n 30 kilo. Zo'n 30 kilo? Ja. En dat tilst toe even in de nientje op. Ja. Mag je, hè? Kerst eens even die spieren ontspannen? Oh, dat leuk ik wel,